Jong FC Utrecht oefent tegen Top Os. En dat komt in Zeist. Op achterstand door een goal van Tijani Noslin. De belofte van Kalisic in de eerste helft beter. Hebben het balbezit, creëren alleen weinig kansen. Os in het begin van de tweede helft met een schot voorlangs. De ploeg, getraind door Bob Peters, gaat de score wel uitbreiden. De bal blijft hier wat hangen. Tehan is er als de kippen bij. En dan staat het dus 2-0. En wordt het voor Jong Utrecht allemaal nog wat vervelender naar miscommunicatie achterin. Stand 3-0 door een goal van Margarita. Dan langs de lijn, deze Bagus Kaffi. Die maakt zich op voor zijn debuut voor Jong FC Utrecht. Maar niet voordat Raymond Huizing het allemaal wat draaglijker maakt voor de belofte. Stand 3-1. Daar dan Kaffi. Mooi moment voor de man uit Indonesië. Die krijgt in de slotfase ook een grote kans, maar mist de bal. Zo eindigt het duel in 3-1 voor Os.